iets heel erg graag en ga ervoor. En als ik iets heel graag wil, dan ga ik er ook voor. En dan moet het meestal meteen gebeuren. En dat heeft Elise van de Kleine Zeemermin, zo heet ze, heeft dat ook wel een beetje. Ze wordt verliefd op de prins en ze gaat er alles aan doen om hem te kunnen zien. Ja. Ja. Met welke andere rol zou jij willen ruilen? Nou, eigenlijk vind ik de Kleine Zeemermin nu zo leuk om te spelen dat ik even niet wil ruilen. Maar ik kan ook vertellen dat ik straks weer Doornroosje ga spelen. Het volgende seizoen. En dat vind ik ook heel leuk. Dat is weer echt een prinsesje. En de Zeemermin is ook wel een beetje stoer. Maar straks Doornroosje heb ik ook heel veel zin in. Want dat is weer echt echt een prinsesje. Met zo'n mooie roze jurk. Ja. Dus eigenlijk mag ik straks dat andere ook weer gaan spelen. En wat zou er een rol zijn wat je ook graag zou willen spelen als je kijkt naar andere musicals? Nou, het lijkt me ook wel een keer leuk om een slechterik te spelen. Oké. Als we even niet opnoemen wie dan precies, maar ik speel altijd eigenlijk de lieve prinsesjes en het lijkt me ook wel een keer leuk om heel gemeen te spelen. Ja. Wat is de leukste scène die je moet spelen in de Zeemermin? Ik vind de scène met prins Christian heel erg leuk. Dat ik zeg maar aan land ben en voor het eerst benen heb. En hij leert mij lopen. En dat gaat nog helemaal niet zo makkelijk natuurlijk. En uiteindelijk gaat het over in een soort van dans. En dan heb ik geen stem meer, dus ik kan dan niet praten. Maar eigenlijk door uitbeelden laten we aan elkaar zien dat we elkaar heel erg leuk vinden. En dat vind ik wel heel leuk om te spelen. Is het lastig om op rollerskates op het podium te... Ja, dat is best wel lastig. Daar hebben we heel hard op moeten oefenen. Ik heb ze nu nog niet aan trouwens, dus ik kan ze zo even laten zien beneden. Maar we hebben heel veel geoefend daarvoor, dus dat was in het begin heel lastig. En gisteren stonden we in het Beatrix Theater in Utrecht en dat is ook het decor van Mamma Mia. En dan moesten wij in hun decor eigenlijk ons decor bouwen. Maar zij hebben dus onder de vloer van ons, onder het zuil, hadden zij iets van tegels. Dus dat was heel lastig. Dan hoorde je echt hobbeltjes onder. Mensen hebben dat niet gehoord, maar voor ons was het heel lastig om soepel te rijden, omdat het gewoon heel erg bobbelig was. Dus, maar over het algemeen zijn de theaters gewoon heel vlak en mooi en dan gaat het heel soepel. Dat is eigenlijk van dit theater, want dit theater is natuurlijk heel groot. Ja, maar ik vind dit fijner hoor, moet ik zeggen. Okay. Omdat dit nu natuurlijk gewoon ons plekje is vandaag. En Beatrix is ook te gek. Er kunnen ook super veel mensen in. Gisteren was het ook weer helemaal uitverkocht. Is ook leuk, maar dan vind ik dit toch fijner eigenlijk. Dat is wat groter en de kleedkamers zijn super mooi. Ja, leuk om hier te zijn. En is het moeilijk om dan tegelijk met de schermen te spelen? Wat? Rollerskates. Ja, dat was in het begin lastig, maar nu zit het er zo in eigenlijk. Dan is het eigenlijk raar om te spelen zonder te rijden, want het wordt gewoon eigen. Snap je? Dus op een gegeven moment hebben we het zoveel geoefend met tekst erbij en met bewegingen erbij dat het nu gewoon zo is. En dat gaat eigenlijk hartstikke goed. En heel af en toe valt er wel eens iemand. Ik ben ook bijna gevallen. Ik weet niet of jullie wel eens een keer op heli's hebben gereden. Maar je kan zo dus onderuit. Dus dat is wel lastig dan, dat je moet kijken van niet uitglijden. Want... Nee, het is heel lastig. En als er zoveel mensen naar je kijken, is dat natuurlijk best wel spannend. Ja. Maar het gaat heel goed altijd. Misschien vandaag net niet, maar ja, dat gaan we zien. Je hoort altijd dat het steeds spannend blijft om voor een groot publiek te moeten spelen. Ja. Hoe is dat dan voor jou? Ja, dat is altijd nog wel. Alleen moest ik laatst in de kerk zingen in het dorpje waar ik woon. En dat vond ik veel enger. Want dan ken ik iedereen en nu is het zo ver van huis. En de zaal zit volgens mij straks helemaal vol. En dat vind ik dan net iets minder spannend dan voor zo'n kleine zaal eigenlijk. Maar het blijft altijd iets van spanning geven. Maar het is ook wel lekker om een beetje gefocust te zijn. Dus ik denk, we gaan het weer doen. Als ik helemaal geen spanning zou voelen, dan zou dat ook niet goed zijn, denk ik. Wat doe je normaal? Nu staan wij hier. We zijn nu ongeveer een uur voor de voorstelling. Wat heb je nog dingen die je... Nou, de collega's zijn nu aan het soundchecken, dus dat moet ik zo aansluiten. En ik poets altijd even mijn tanden. En ik heb nu natuurlijk ook met mijn pruik geplakt hier en make-up gedaan. Maar ik heb verder geen rituelen of zo. Dus ik denk altijd even inzingen. Ik ben nu een beetje verkouden, dus mijn stem is een beetje moe. Dus dan ga ik wel even wat inzingen en nog veel water drinken. Ja, dus gewoon een beetje voorbereiden. Ja.